Goedenavond, het is zondag 18 mei en je kijkt naar een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. De voorgenomen bezuiniging van het kabinet op Nationaal Park Oosterschelde, NPO, is bij de provincie Zeeland in het verkeerde keelgat geschoten. Zeker omdat er in eerste instantie geld bij zou komen voor de parken. We hebben nog niet zo heel erg lang geleden een manifest getekend als gezamenlijke provincies om de nationale parken een stukje verder te helpen. En dan komt dit als een donderslag bij heldere hemel, deze bezuiniging. Uit de voorjaarsnota bleek dat er 24 miljoen euro op de parken wordt bezuinigd. En dat het NPO het met 3 ton minder moet gaan doen per jaar. Dit moeten we echt niet willen. Ik ben er felle tegenstander van. Volgens het NPO gaan de bezuinigingen ten koste van de vrijwilligers en kunnen de excursies van scholieren niet meer doorgaan. Doodzonde als het gaat om de jeugd bewust te maken van hoe belangrijk de natuur is. Dat zijn ernstige zaken en wij zijn ook als provincie Zeeland ernstig bezig om dit opnieuw te adresseren bij het kabinet, bij de bewindspersonen, om dit niet te doen, want dit kan echt niet. De bezuiniging komt van een BBB-ministerie. Dat zet de BBB-gedeputeerde Niele aan om onmiddellijk contact te zoeken. Ik heb de staatssecretaris gesproken. Ik ga nog een aantal bewindspersonen spreken om dit echt op een andere manier te doen. De provincie heeft nog even tijd om het tijd te keren. De Eerste en Tweede Kamer moeten de bezuiniging namelijk nog goedkeuren. Groot feest bij de kampioensploeg van Hoek gisteravond na de zege op Kloetingen. Met die winst werd de promotie naar de tweede divisie een feit. Ja, ik ben nog nooit kampioen geworden, dus dit is wel uniek. Je gaat naar het hoogste amateurvoetbal. Hier gaan we nog heel lang van genieten. In een open bus reed de ploeg naar het sportpark in Hoek, waar de voetballers werden onthaald door honderden supporters met vuurwerk, vlaggen en heel veel gejuich. Hier heb ik als een kleine jongen van gedroomd en nu komt het uit. Ja, het is geweldig. We hebben het met z'n allen gedaan, ook voor de supporters. Dit is geweldig. Het gevoel is niet te beschrijven. Het feest ging in Hoek nog tot in de late uurtjes door. Aan de zeekant is de leuning al helemaal vervangen voor een gloednieuw exemplaar. Maar hier zo aan de Oosterscheldekant moet dat nog gebeuren. En daarom is de Oosterscheldekering de komende tijd 's avonds regelmatig afgesloten. Wakker! Was dat hard nodig? Die was al 40 jaar oud, al 40 jaar geschilderd. Maar ja, tijd en weerinvloeden die houden dit toch niet tegen. Dus nu was het echt doorgerust. Dat gebeurt in een soort treintje. We beginnen aan de Noord-Bevelandse kant met het neerzetten van de tijdelijke leuning. Daarna houden we de oude leuning weg. Dan wordt al het oude spul aan de onderkant weggehaald. Die worden vervangen door nieuwe ankers. En daarna plaatsen we de nieuwe leuning. Naast het vervangen van de leuning worden ook windmolenonderdelen vervoerd en andere werkzaamheden uitgevoerd op en rond de kering. Dat dit juist nu gebeurt, is bewust gekozen. Dat doen we eigenlijk voor de mensen die hier aan de leuning aan het werk zijn, zodat ze niet in stormen en slecht weer moeten werken buiten, vlak boven het water. En aan de andere kant al die meelifters, die we, zoals we die noemen, al die andere werkzaamheden, die vinden ook nu plaats. We kunnen ook niet in de winter maaien en de windmolen is nu klaar. Hoe lang kan die nieuwe leuning straks mee? Wij hopen weer met gewoon 40 jaar, maar dan wel elk jaar blijven schilderen. In het Watersnoodmuseum in Ouwerkerk werken bezoekers samen aan een bijzonder kunstwerk. Het is een herdenkingsproject ter nagedachtenis aan de bijna 2000 slachtoffers van de watersnoodramp. Veel mensen borduren een meter mee, net als Titia. Het ging prima, het borduren. Ja, ik had wel wat hulp gelukkig aan de andere kant. Het borduurwerk is onderdeel van de Kanondagen en geïnspireerd op dit werk van Miep van Riesen. Zij werkte maar liefst 5 jaar lang om alle namen van de slachtoffers te borduren. We vonden dit wel heel erg hoog gegrepen, dus we hebben hem iets toegankelijker gemaakt, de activiteit. En nu kan iedereen eigenlijk een stukje mee borduren en zo bijdragen aan het monument. Ook komende week kunnen bezoekers nog meewerken aan het kunstwerk. Daarna moet het af zijn, zodat het een plek kan krijgen in het Watersnoodmuseum. We begonnen deze zondag met bewolkt en grijs weer. De bewolking was de hele ochtend hardnekkig en ondanks dat deze er soms dreigend uitzag, bleef het overwegend droog.
En dat kunnen we allemaal zien op deze foto's die werden gemaakt in respectievelijk Vlissingen, op Tolen en Ritten. Maar vanmiddag begon de bewolking geleidelijk te breken, zoals hier op Colijnsplaat. En de zon die liet zich geregeld zien. Vanavond en vannacht klaart het steeds verder op en het wordt uiteindelijk helder bij een zwakke noordoostenwind. En daarbij koelt het af naar 6 tot 9 graden en tot 11 of 12 graden vlak bij zee. Morgen hebben we volop zonneschijn en het wordt dan ook meteen wat warmer met maximumtemperaturen rond 21 graden en een matige wind uit het noorden tot noordoosten. De dagen daarna houden we veel zon en eerst ook droge wind met een temperatuur rond 18 tot 20 graden. In de loop van volgende week neemt de kans op neerslag eindelijk wel weer eens toe. En tot zover. Voor nu nog een hele fijne avond en graag tot morgen.